jullie kunnen hier allemaal lezen waarom je niks met open data zou moeten doen. En mogen jullie lezen terwijl ik vertel waarom je er wel wat mee zou doen. Open data is een eigenlijk data, gegevens van de overheid die tot voor dit moment bij wijze van spreken niet publiek beschikbaar waren. En die je zou kunnen gebruiken om daar wel wat mee te doen. Nou, de gemeente Enschede heeft mij namens Saxion in ieder geval gevraagd om daar wel iets mee te gaan doen. Want de gemeente kon dit niet alleen. De gemeente is heel erg druk geweest met, wij hebben data, die willen wij best beschikbaar maken, maar welke data moeten wij überhaupt voor onze burgers, voor onze consumenten, voor onze ondernemers in de regio beschikbaar gaan maken? Super lastig, want vind maar eens data die je netjes uit een systeem krijgt. Nou, de gemiddelde, ik denk, innovatiemanager weet ook dat als je gegevens nodig hebt, dat je daar soms best wel eventjes op kunt gaan zitten wachten voordat dat ergens vandaan komt. En de gemeente was vooral druk dus met hoe krijgen we dat nou uit die databases. Nou, die hebben dus een samenwerking opgezocht, onder andere in het kader van een heel groot project, dat heette Innovatief. Er zijn de UT, Nové, voormalige Telematica Instituut, voor de mensen die dat nog kennen, Saxion en de gemeente Enschede in verenigd en wij hebben een aantal projecten samen gedaan. Open data was mijn ding en ik heb ervoor gezorgd dat we in ieder geval een aantal andere mensen, dus mensen van ander pluimage dan beleidsmedewerkers, hier bij elkaar kregen. Dat waren onder andere mensen die goed zijn in het denken in concepten, mensen die nieuwe dingen kunnen bedenken, maar ook burgers, mensen die zelf een behoefte hebben bijvoorbeeld, van wat wil je eigenlijk van de gemeente. Ondernemers, die hebben we er ook bij gevraagd. Die zitten natuurlijk niet in dat collectief, dat is vooral overheid en onderwijs. Maar er zijn ondernemers bij betrokken die een behoefte hebben of die een idee hebben, die ook kunnen ontwikkelen. En die hebben we daarbij gevraagd. Nou, wat moeten die mensen nou samen gaan doen om iets met open data te kunnen? Nou, die moeten eerst een hele hoop missiewerk gaan verzetten. Ik weet niet hoeveel mensen van u iets al weten over open data, wat dat is, wat dat... Oké, dat is een derde ongeveer van de mensen die hier zitten. En dat zijn dan mensen die zich met nieuwe dingen bezighouden. Dus we hebben een hele hoop missiewerk gedaan om open data als, nou ja, als ding, als term, als, eigenlijk als middel om iets mogelijk te maken, om dat op de radar te krijgen bij mensen. Met name bij burgers weer, bij ondernemers, maar ook bij onze studenten. Want nou ja, ik mocht dat vanuit Saxion doen en ik denk dat we heel veel kansen hebben liggen om met studenten samen, met ondernemers samen, echt werkelijke producten te gaan bedenken. Nou, hoe krijg je dat onder andere op de radar? Door nou, mensen gewoon wat te gaan vertellen over open data. Maar ook door ze te laten spelen met open data. En ik heb hier een aantal platen meegenomen. We hebben een aantal workshops gedaan met foto's, met woorden. Hier nog eentje met heel veel woorden op een sheet. Die mensen hebben moeten inspireren om nieuwe open data projecten te bedenken. En dat hebben we steeds gedaan in groepjes van onderwijs, ondernemer en overheid. Mensen die zelf een behoefte hebben, dingen laten bedenken. En door ze plaatjes te laten zien en afbeeldingen te laten zien, woorden te laten zien, komen er allerlei nieuwe ideeën op, nieuwe behoeften en nieuwe manieren om open data te ontsluiten. Dan hebben we drie applicaties onder andere. De top drie van de applicaties die we hebben bedacht zijn onder andere een fietstaxi reserveringssysteem. Maar ook waar zijn die? Waar kun je die vinden in de stad? Om het toerisme te verbeteren bijvoorbeeld in de stad. We hebben ook een applicatie. Dat hoeft niet zozeer een mobiele applicatie te zijn, maar wel een applicatie om leegstaande panden in een stad bijvoorbeeld zichtbaar te maken. Zodat bedrijfsvestiging daar plaats kan vinden. Dat die gebouwen dus gebruikt worden. Maar bijvoorbeeld ook dat je daar een evenement zou kunnen houden als ondernemende burger. Nou, dat soort applicaties hebben we bedacht. En die gaan we vanaf september dit jaar in een half jaar onderwijs met, nou, we verwachten 50 studenten sowieso, minimaal. Gaan we die drie applicaties in ieder geval uitwerken. Gaan we daar nieuwe oplossingen voor maken, bedenken, concepten uitdenken. Dat doen we samen met de gemeente in ieder geval, dat doen we met Saxion. Daar hebben we ook een aantal regionale ondernemers al bij. Maar wij zitten ook best wel verlegen om, nou ja, andere behoeften. Wat zou je willen van een overheid? Heb je een probleem met iets in jouw stad bijvoorbeeld? Zou je daar iets mee willen? Nou, dan zouden we daar een project van kunnen maken. Dan zouden we daar een groep studenten op kunnen zetten om daar samen mee een werkelijke applicatie te bedenken, te maken en ook te implementeren en burgers of consumenten of gewone mensen daar gebruik van te kunnen laten maken. Dat was het. Dankjewel.